En zo komen we bij een groep uit Maasbrach, of beter gezegd Brachterbeek, de buurtvereniging Bloemenhof. En die gaan in het Spaans met de Fiesta. Dooraan hebben ze geen gebrek, want hun halfvaste, dus ook hun vastelovend, is te gek. Zo zien er heel wat contacten, Freddy, met de andere kant van de Peul, hè? Inderdaad, de halfvaste stoet van Mazeik het niet voor niks internationale halfvaste stoet. En ik heb eens een heel mooi compliment gehad van Lei Meijzen op mijn streek. Dat onze stoet een afspiegeling was van de vastenavond in de twee Limburgen. En dat zal ook blijken weer in deze stoet. Daar zijn we ook heel gruuts op. We hebben het voordeel dat we met halfvasten zijn, dus we kunnen een beetje het mooiste kiezen aan de twee kanten van de Maas. En dat brengen we hier vandaag bijeen met halfvasten in Mazeik. En in Maasbrach stegen te stieren, ook andersom, hè, zie je dat? Ja. Met de achterste buur de moe. Olé! Olé! De eindselgangers van nummer 18 gewoon over een nieuwe inwoner van Mazeik, een chirurg. Ja, de wereldberoemd is in Vlaanderen geworden door zijn reality soap op VTM, namelijk Chef Hoeibergs. Het is een specialist in het lelijk maken van nette gezichten en net maken van lelijke gezichten. En hier zien we hem aankomen in zijn groen pak. En hij heeft ook zijn verpleegsters metgebracht. Chef Hoeibergs, sinds dit jaar heeft hij hier zijn intrek in Mazeik genomen. We kijken naar een kuken uit een ei. Uit een ei uit de Belgisch-Limburgse Hamond van Vasteloversclub De Bluts. En dit zijn de breujers, zeg maar de broeders van de Bluts. Nee, ik denk dat ze bedoelen dat ze het ei uitbreien, wie een echte hin dat ook moet doen. Het is fijn dat we ook, wie langer we meer groepen uit Belgisch-Limburg hier kregen. En dit is er een mooi voorbeeld van, uit Hamond. En het is heel knap uitgebeeld, vind ik. Het ei en het keuken. Ik denk dat we het er nog niet gaan zijn vandaag. Hallo jongens! Een hele toffe, jeugdige groep uit Hamond.